De Zeeuwse Milieufederatie wil samen met andere organisaties dat er nu echt een einde komt aan PFAS-lozingen. Zeeland speelt een belangrijke rol in de rechtszaak die vandaag is begonnen in Den Haag tegen de staat. En verder in deze Zeeland nu. Huis beschoten in Douwendalen. Een nieuwe toekomst voor de haven in Answeert. Goedenavond. De staat moet per direct alle uitstoot van PFAS verbieden. Dat eist een aantal organisaties, zoals de Zeeuwse Milieufederatie, vandaag bij de rechtbank in Den Haag. Bovendien eisen ze dat alle PFAS-vervuiling wordt opgeruimd en dat er een bevolkingsonderzoek komt. De staat weet al jaren dat PFAS schadelijk zijn voor de gezondheid, stelt advocaat Geert-Jan Knoops namens de organisaties. Door de lozingen door te laten gaan, verzaakt de overheid zijn zorgplicht. De staat heeft meegewerkt aan vergunningen die de lozingen mogelijk maken en ook niet genoeg gehandhaafd, vindt Knoops. De staat heeft juist het instrumentarium, de middelen, om de industrie te dwingen om zich te houden aan alle regels. En ook om te zorgen dat de PFAS-verontreiniging wordt teruggebracht. En daarom hebben wij de staat aangesproken en niet de industrie. Niet alleen burgers, maar ook gemeenten en provincies hebben behoefte aan duidelijke regels. Dan kunnen ze eisen stellen aan bedrijven of vergunningen voor het lozen van PFAS weigeren, zeggen de advocaten. De landsadvocaat betoogde dat de staat ook vindt dat er maatregelen getroffen moeten worden. Maar de staat verschilt met de organisaties van mening over welke maatregelen moeten worden genomen en in welk tempo. Bovendien zou de staat voor een deel van de vervuiling niet verantwoordelijk zijn, omdat die uit het buitenland komt. De Zeeuwse Milieufederatie heeft zich aangesloten bij de juridische procedure. De ZMF stapt niet zo snel naar de rechter, zegt directeur Ira von Harras. Ja, in principe proberen we het altijd te voorkomen. We zijn een organisatie die aan de voorkant probeert te beïnvloeden, zodat dit soort zaken voorkomen dienen te worden. Ik denk wel dat het af en toe echt nodig is om ergens voor te gaan staan. En het PFAS-probleem is zo groot dat het nu wel tijd is om te zeggen stop tot hier niet verder. En we adresseren de Nederlandse staat om te zeggen stop met vergunningen, breng in kaart waar het allemaal plaatsvindt en zorg ook dat het goed opgeruimd wordt. En deze rechtszaak is gericht tegen de Nederlandse staat. Hier in Zeeland is het de provincie die vergunningen verleent. Waarom is er voor de staat gekozen? Nou, in principe doen heel veel partijen in de regio stinkend best om PFAS-uitstoot te voorkomen. Zo ook de provincie Zeeland. Maar het is een heel overkoepelend probleem. Dus de verantwoordelijkheid die de provincie kan nemen is niet zo groot als dat de Nederlandse staat dat kan doen. Als dit lukt, deze zaak, wat betekent dat voor de lozing van andere stoffen, die ook schadelijke stoffen, die ook in Zeeland? Ja, ik hoop dat het een heel positief effect gaat hebben op dat soort dingen voorkomen moeten worden. Want nogmaals, ons werk is eigenlijk in wezen zorgen dat wij een gezonde leefomgeving hebben. En al die schadelijke stoffen in ons milieu, en of het nou het water is of de bodem, moeten we gewoon niet willen. Dus als het een positieve werking heeft op nog andere schadelijke stoffen, dan is het een groot feest. En we gaan naar Den Haag, want ik praat daar verder met onze verslaggever Nadia Berkelder. Die heeft daar de zaak vandaag gevolgd. Nadia, ja, groot feest, hè, horen we Ira von Harras zeggen. Maar hoe groot schat jij de kans nou in dat de ZMF en die andere organisaties deze zaak ook echt gaan winnen? Ja, dat is natuurlijk moeilijk in te schatten. De organisaties, dus de ZMF en de andere organisaties, hopen dat het net zo gaat als met de Urgenda-zaak in 2015. Waarbij de rechter de staat dwong om broeikasgassen terug te dringen om burgers zo te beschermen tegen klimaatverandering. In dit geval zou de staat de burgers dus moeten beschermen tegen PFAS-vervuiling. Ja, en hoe komt het nou eigenlijk dat de ZMF en die andere organisaties zo'n bekende en ja, vooral ook dure advocaat in hebben kunnen huren? Ja, daar doet iedereen heel erg geheimzinnig over. Het verhaal gaat dat iemand een grote som geld heeft nagelaten om deze zaak te kunnen voeren. En hij heeft ook de opdracht gegeven om Gert-Jan Knoops daarvoor in te huren. En Knoops zou dus die organisaties hebben benaderd om met hem mee te doen. Wanneer is de uitspraak in deze zaak? Op 11 februari volgend jaar. 11 februari volgend jaar. Nadia Berkelder vanuit Den Haag, dankjewel. Een woning aan de Meanderhof in Middelburg is vannacht beschoten. En dat gebeurde tussen 1:15 en 1:30. Er is niemand gewond geraakt, maar er zaten kogelgaten in de ramen van de woning. En ook lag er een kogelhuls op de grond. Toen de politie aankwam was de dader vertrokken en daarom zoekt de politie ook getuigen. De bewoners zeggen tegen de politie niet te begrijpen waarom hun woning is beschoten. Er is dit jaar al meer ingebroken dan in heel 2024, blijkt uit cijfers van de politie.
Er liggen dit jaar al 418 aangiftes van inbraken en pogingen tot inbraak, terwijl het vorig jaar ging om 410 aangiftes. Het hoogste aantal aangiften was in de maand september, toen er met name veel is ingebroken in de gemeenten Vlissingen en Goes. Vanavond praat een gedeelte van de gemeenteraad van Terneuzen achter gesloten deuren met commissaris van de Koning Hugo de Jonge. Aan bod komt de manier waarop de stemming over het AZC aan de Handelspoort is gegaan. En ook gaat het over het opstappen van burgemeester Erik van Merriënboer. En bij het stadhuis in Terneuzen staat verslaggever Pim van den Bergen. Pim, wat kunnen we verwachten van deze avond? Ik verwacht in ieder geval veel wegduikende raadsleden die zullen zeggen van ik kan niks zeggen, want het is een besloten geheime vergadering. En in die vergadering komen onder meer 2 dingen aan de orde. 1. Hebben alle raadsleden in alle vrijheid, dus zonder intimidatie of druk van buitenaf, een beslissing kunnen nemen over de vergunning voor het AZC aan de Handelspoort hier in Terneuzen. En 2. Komt burgemeester van Merriënboer nog terug op zijn beslissing om ontslag te nemen. Dat kunnen we hem zelf niet vragen, want hij schijnt er vanavond niet bij te zijn. Ja, Pim, commissaris Hugo de Jonge heeft eerst met de raadsleden apart gesproken. Daarna dus de vergadering bijeengeroepen. Ja, omdat hij dus in de gaten moet houden als commissaris of gemeenteraden hun werk op een goede manier kunnen doen. Maar ja, niet iedereen heeft gehoor gegeven aan zijn oproep. Nee, naast burgemeester van Merriënboer, die overigens wel moet komen wanneer de raad dat van hem verwacht vanavond, zijn er ook 3 andere fracties niet aanwezig. Dat is de PVV, dat is Sociaal Terneuzen en 50PLUS. We zullen in die raadsvergadering moeten kijken hoe zijn we hier terechtgekomen, maar vooral ook hoe komen we hier weer vandaan. En van daaruit zullen we naar een vervolg toe moeten werken. Waarom ga je nu dit allemaal nog weer opnieuw de revue laten passeren? Dat mag van mij, daar heb ik geen bezwaar tegen. Maar doe het dan in de openbaarheid. Dan zijn onze inwoners daar getuigen van. Wat natuurlijk wel zo is dat het mijn taak is dus om de integriteit en de zorgvuldigheid en ook de bestuurbaarheid van Terneuzen te bewaken. Ja, en dat gesprek ga ik graag met de gemeenteraad aan. Ik heb gewoon het gevoel dat er gewoon in alle openheid dat er een stemming is geweest. Dat een aantal personen hebben gewisseld van hun inzicht en daardoor dat er een ander stemgedrag is geweest. Ja, dat kan ik me voorstellen. Ja, er is kritiek dus op het besloten karakter van deze gesprekken. Ook van de bijeenkomst vanavond. Is dat terecht? Nou ja, wanneer je de bestuurswet erop naslaat of de gemeentewet erop naslaat, dan zul je zien dat dit soort bijeenkomsten altijd besloten moeten zijn. Het gaat immers om een vertrouwenscrisis en daar moet je als raadslid vrij uit kunnen praten. Nou ja, wat ons dat dan straks aan informatie, bruikbare informatie gaat opleveren, daar kunnen we alleen maar rustig op wachten. Pim, dankjewel. En vandaag werd trouwens bekend dat oud-gedeputeerde Harry van Waveren voorlopig namens het CDA gaat invallen als wethouder in Terneuzen. Hij is de vervanger van CDA-wethouder Jurgen Vervaat, die vorige maand opstapte vanwege privéomstandigheden. Na een lange periode van onzekerheid kunnen ze in Walsoorde opgelucht ademhalen, want de haven daar blijft bestaan. De gemeente Hulst heeft hem officieel overgenomen van het Rijk. De haven van Walsoorde bestaat uit 2 delen. Een getijdenhaven waar ook een werf ligt en een industriehaven waar bedrijven gebruik van maken om te laden en te lossen. Nou, allebei die havens komen nu in handen van de gemeente Hulst. En voor de bedrijven die daar gebruik van maken is dat geen moment te laat. Co Dieleman heeft jarenlang een bedrijf gehad in de haven. Langzaam zag hij de boel aftakelen. Het Rijk vond de haven niet belangrijk genoeg. Het broodnodige werd opgeknapt, maar daar bleef het ook bij. Het was wel zo dat er onveilige situaties zijn ontstaan door meerpalen die niet sterk genoeg waren. We hebben hier ook met hoog water en storm hebben we last van hoge zeeën. Dus je ziet ook hier dat de schepen aan bijzonder veel touwen vast liggen. Ja, dat zou in de toekomst ook verbeterd moeten worden. Maar er is wel behoorlijk wat schade ontstaan. Daarom stapten gebruikers van de haven 3 jaar geleden naar de gemeente. En de wethouder besloot zijn portemonnee te trekken. Er zijn een heel aantal bedrijven toch afhankelijk van de haven. Dus het behoud van die werkgelegenheid, de toch wel 180 arbeidsplaatsen direct en indirect verbonden aan de haven, dat die behouden kunnen blijven voor de gemeente Hulst. Nu is het dan eindelijk zover. De verkoop is rond en zo komt er na jaren een einde aan de onzekerheid. We hebben als gebruikers even wel een feestje opgevierd op dat moment. We waren echt enorm blij. Samen met al de gebruikers, ja, dan zie je weer perspectief. Voor hen is het allerbelangrijkste, maar ik kijk er toch met een gevoel van tevredenheid op terug dat het voor elkaar is geraakt.
Dat betekent ook dat bedrijven weer gaan investeren en zelfs stappen ondernemen om uit te breiden. Huls legt iets meer dan 1 miljoen euro neer voor de haven. Dat lijkt een koopje, maar ze moeten ook nog eens samen met het Rijk bijna 4 miljoen euro betalen voor het opknappen ervan. Daar is de gemeente al aan begonnen. Misschien dat u ook nog wel wat plaatjes van de palen kunt maken. Nou, dan kunt u wel zien dat die aan vervanging toe zijn. Maar ook de kade zelf moet versterkt worden. Nou, en als er dat allemaal opzet, is er daar achter u in de haven daar ook nog een vervuiling die gesaneerd moet worden. En dat is het laatste punt om de haven weer gebruiksklaar te maken voor de toekomst. En dan is de haven van Walshoorde de place to be eigenlijk. Wat mij betreft wel. Het is geen haven met gouden kranen, maar het is een haven die heel goed gebruikt kan worden. Donderdag is bij de watersportvereniging nog een feestelijk momentje om de overdracht te vieren. En dan kan de haven er weer minimaal 20 jaar tegenaan. En het was de laatste dag voor de enige supermarkt in Hansweert. De winkel sluit definitief de deuren en de bewoners van het dorp die balen als een stekker. Voor sommigen is de supermarkt op het dorp meer dan alleen een plek om boodschappen te doen. Ja, zeker. Dat betekent heel veel inderdaad. Zeker ook voor de oudere mensen inderdaad. Die hebben toch een loopje naar de winkel. En het is eigenlijk gewoon heel jammer dat dat straks niet meer kan. Waar moeten die mensen naartoe? Door het verkoopverbod van tabak en omdat mensen hun boodschappen steeds vaker thuis laten bezorgen, is het niet meer mogelijk om de winkel open te houden. Een aderlating voor de inwoners. Je moet nu ook van dorp af als je post natuurlijk moet wegbrengen of afgeleverd wordt. Ja, dat is gewoon een heel gemis. Ik hoop dat er wat anders terugkomt. Maar ja. Als het aan de ondernemersvereniging ligt, wel. Ze proberen met man en macht een nieuwe winkel in het pand te krijgen. Maar voorlopig moet Hansweert het even zonder supermarkt doen. We begonnen deze dinsdag in Zeeland grijs met veel bewolking en plaatselijk nog wat lichte regen. Vanmiddag kwamen er ook opklaringen voor en bleef het op de meeste plaatsen droog bij een afnemende wind. Morgen is er ook nog vrij veel bewolking, soms een beetje zon. Het blijft wel de hele dag droog, is voorspeld. En het wordt dan ongeveer 8 graden bij niet al te veel wind. En de dagen daarna zijn er ook opklaringen. De temperaturen blijven schommelen zo rond de 7, 8 graden. En tot zover deze Zeeland Nu. Nog een hele fijne dinsdagavond en graag tot morgen.